Het ministerie van Volksgezondheid heeft met haar technische medewerkers en die van de PAHO in Suriname een evaluatiemeeting gehad over het afgelopen jaar. Met de PAHO hebben we een jarenlange samenwerking. We zijn PAHO-lidland en wij zijn een van de prioriteitslanden van de PAHO. PAHO's budget is een tweejaarlijks budget. En dat betekent dat elke 2 jaar je een nieuw plan hebt, die wel onderdeel is van dat multijaar plan. En dan hebben we tweejaarlijks een evaluatiemeeting, waarbij we zeggen van oké, hoe is het de afgelopen maanden geweest? Hebben we kunnen doen wat we moeten doen? Zijn er zaken voorgevallen waarbij we wat we hadden gepland voor de rest van het jaar, dat we dat moeten aanpassen. Omdat er nieuwe inzichten zijn of zoals in dit geval, we minder hebben kunnen vaccineren. Dan moeten we, dan moeten we nu ook kijken van oké, de laatste maanden van het jaar, dus de tweede helft van 2017, wat gaan we dan doen? En dus echt zaken die we willen doen, moeten doen. Tegelijkertijd geeft het je ook aan wat we het volgend jaar, ze noemen het volgend biennium, met de PAHO gaan doen. Dus, en het volgende biennium is 2018-2019. Dus daar is deze meeting voor. De technische mensen van de PAHO, Suriname, die zitten erbij. En de technische mensen van het ministerie van Volksgezondheid. Het Nationaal Informatie Instituut heeft gebruik gemaakt van de gelegenheid om met minister Patrick Pengel te praten over de actualiteit, het tekort aan vaccins en wat het ministerie zal doen om dit tekort weg te werken. Inderdaad is er een tekort ontstaan aan vaccins. Die vallen binnen ons immunisatieprogramma. Zeker voor kinderen van 0 tot 5 jaar. Het belangrijkste zijn gele koorts en het poliovaccin. In de tussentijd hebben we een bestelling geplaatst die wij via het PAHO Strategic Fund, dus het strategisch fonds van de PAHO, doen wij onze bestelling voor vaccins. We werken samen met PAHO omdat we via dit fonds goede prijzen kregen. We kregen prioriteitleveringen. Omdat Suriname ook binnen PAHO beleidsmatig een priority country stempel heeft. En dat betekent dat wij dus heel veel ondersteuning van de PAHO kregen voor onze programma's. En zeker wat de uitvoering daarvan betreft. De oorzaak is nu moeilijk aan te geven. We hebben wel een idee waar het aan zou kunnen liggen. Maar het kunnen verschillende oorzaken zijn. Het kan aan communicatie liggen. Het kan ook gewoon aan het proces liggen van inkoop. En misschien een paar andere factoren. Maar wij gaan op korte termijn gaan we een evaluatie doen om bij de bronoorzaak te komen. Omdat het vaak bij dit soort zaken is het nooit één ding dat niet heeft gewerkt. Het zijn soms een combinatie van zaken. En je moet het zien als bijvoorbeeld een paar plakjes gatenkaas. En dan moeten net die gaten precies op één lijn liggen, waardoor eigenlijk dit kan gebeuren. Dus alle barrières die we in place hebben, hebben eigenlijk allemaal op hetzelfde moment waarschijnlijk niet gewerkt. En dan moet je dus gaan kijken in je proces waarom welke stap niet gewerkt heeft, om dat te kunnen verbeteren. Dus uit onze evaluatie en het zoeken naar de bronoorzaken gaan we uiteraard huiswerk hebben en activiteiten die we gaan moeten doen, zodat dit nooit meer gebeurt. Want voor ons is het Nationaal Immunisatieprogramma heel erg belangrijk. Daarmee vaccineren we kinderen van 0 tot 5 jaar. Ze zitten, en dat is een hele belangrijke groep natuurlijk.
Landelijk zorgt de overheid voor de beschikbaarheid van vaccins. En dat wordt gedistribueerd naar de consultatiebureaus. Er zijn ook artsen, kinderartsen die vaccinaties doen. En sommige huisartsen die ook vaccinaties doen. Waardoor wij een zo groot mogelijke vaccinatiedekkingsgraad proberen te realiseren. Het vaccinatiebeleid van het ministerie van Volksgezondheid is erop gericht om de dekkingsgraad voor met name de, we noemen het in het Engels, vaccine preventable diseases bij kinderen, zo hoog mogelijk te krijgen. Die dekkingsgraad is belangrijk voor je kudde immuniteit. Dat betekent hoe goed is je bevolking en met name dus de kinderen beschermd tegen het optreden van gevallen, individuele gevallen, van bijvoorbeeld polio, mazelen, kinkhoest of tetanus. Klem, vorig jaar hebben we voor mazelen eliminatie, hebben we als deel van de regio van de Amerika's een award gehad van de PAHO, de Pan American Health Organization. Dat geeft aan dat de afgelopen jaren de ziekte bij kinderen niet is voorgekomen. En dat het vaccinatieprogramma een genoegzaam hoge dekking heeft om die garantie te kunnen bieden. Nu, waarom wil je die kudde immuniteit zo hoog mogelijk hebben? Wanneer er zich gevallen voordoen waarbij je vanwege allerlei redenen minder kan vaccineren, dan zorgt die kudde weerstand ervoor dat er zich geen individuele gevallen van die ziekten zich voordoet. Dus dat betekent dat niet alleen de afdeling die de vaccins binnenhaalt en verspreidt en toedient, dat die afdelingen betrokken zijn, maar ook de afdeling epidemiologie die de surveillance doet van ziekten die je middels vaccinatie voorkomt. Die afdelingen zijn dus met elkaar in overleg en de maatregelen worden getroffen zodat je zicht hebt op wat er gebeurt. Want kijk, het ministerie kent zijn verantwoordelijkheid. Je zet je niet in voor vaccinatie zodat je kan afvinken dat je gevaccineerd hebt. Het doel is om de kinderen te beschermen tegen het ontstaan of het opkomen van die ziekten. Ten aanzien van de oorzaak, natuurlijk, het ministerie is hoofdverantwoordelijk voor het vaccinatieprogramma en de uitvoering daarvan. Dus, en we nemen die verantwoordelijkheid natuurlijk ook nauw. En we gaan het niet onder stoel of banken steken. Dat wij natuurlijk ook niet blij zijn met hoe zaken zijn gelopen. Het immunisatieprogramma is heel erg belangrijk. Het voorkomen van kinderziektes is heel erg belangrijk. En daarom moeten we de evaluatie doen. Want kijk, het feit dat we nu met een tekort zitten, dat kunnen we niet meer omdraaien. Dat het nooit meer moet gebeuren, dat is iets wat vaststaat. En daarom gaan we dus onze evaluatie doen. Zodat we er zeker van zijn dat wij onze verantwoordelijkheid nemen. De mensen die verantwoordelijk zijn in de schakel, dat die weten wat ze moeten doen. Ze weten wat hun verantwoordelijkheid is. En waar we het systeem moeten versterken, gaan we dat moeten doen. Dit is een illustratief voorbeeld voor processen die niet geautomatiseerd zijn. Waardoor je dus niet echt een up-to-date informatie hebt. En laten we zeggen, zoals ik uitlegde, het kan een samenloop zijn van een aantal factoren. Het kan menselijk falen zijn, het kan financieel van aard zijn, het kan in het proces liggen. We hebben een strategisch fonds wat aankoop betreft, hebben we een betalingsregeling met PAHO. Eigenlijk een soepele betalingsregeling. Dus een betalingsachterstand is niet de hoofdoorzaak geweest. Omdat we in open communicatie zijn met PAHO. Dus daarom is het goed dat we de evaluatie doen. Om ons proces steeds te verbeteren en om zaken in de toekomst te voorkomen. We zijn onderdeel van het Caribisch netwerk ten aanzien van volksgezondheid. En we hebben aan de landen die in het netwerk zitten, hebben we het verzoek gedaan om Suriname te ondersteunen.
om dit tekort weg te werken, terwijl onze reguliere bestelling loopt. Dus we volgen twee sporen. Enerzijds natuurlijk de bestelling op, laten we zeggen, met een spoedpredicaat importeren. En de PAO ondersteunt ons daarin en is in rechtstreeks contact met leveranciers. En de leveringen zullen dus rechtstreeks plaatsvinden naar Suriname en niet via allerlei tussenschakels. En ten tweede, om het huidige tekort zo snel als mogelijk weg te werken, hebben we dus vanuit het netwerk hebben we positieve reacties gekregen. En van de positieve reacties is uiteindelijk Guyana bereid gevonden, ook vanwege de geografische afstand, om Suriname op korte termijn te voorzien van een hoeveelheid vaccins, zodat wij de periode dat we uit voorraad zijn, zo kort als mogelijk kunnen houden. We verwachten dit weekend de vaccins al binnen, op zo vroegst vanmiddag en op zo laatst zondag. En dan kunnen we vanaf maandag beginnen met de herdistributie. En dan zullen de kinderen die nu een vaccinatieprikje gemist hebben, in de afgelopen weken, zullen die als eerste opgeroepen worden, zodat zij weer bijlopen met het immunisatieprogramma. Binnen ons CARICOM-netwerk aanzien van volksgezondheid werken we samen op alle gebieden binnen volksgezondheid. We hebben een aantal gemeenschappelijke doelen en we hebben overeenkomende problemen. Dus zaken die een beetje vergelijkbaar zijn. Dezelfde uitdaging met betrekking tot chronische niet overdraagbare aandoeningen, maar ook infectieziektes. Wanneer we bijvoorbeeld hier Zika hebben, dan zien we dat het in de regio ook speelt. Dus vaak kunnen we kennis en ervaring met elkaar uitwisselen en dat is de bedoeling van het netwerk. Maar aan de andere kant, wanneer er problemen zijn, emergencies of noodsituaties, dat we als netwerk elkaar ondersteunen om ervoor te zorgen dat we de gemeenschappelijke risico's gezamenlijk dragen en de gemeenschappelijke uitdagingen gezamenlijk aangaan. Dus je moet de samenwerking zien in bijvoorbeeld het uitwisselen van mensen, dus kennisoverdracht, met elkaar delen. Het kan ook zijn op het gebied van medicijnen. We hebben in het verleden hebben we aan landen als Trinidad en Guyana ook vaccins en medicijnen uitgeleend. Tuberculose medicijnen. We hebben een heel succesvol malaria programma. Dus die kennis wisselen we ook uit met onze buurlanden. Maar ook malaria middelen, preventieve middelen, maar ook medicijnen. Delen we binnen ons netwerk. En een aantal andere zaken. HIV-AIDS-remmers hebben we in het verleden hebben we ook bij lage voorraden van andere leden van het netwerk. Hebben we ook HIV-AIDS-remmers bijvoorbeeld uitgeleend. En wanneer zij hun voorraad weer hebben aangevuld, krijgen wij onze voorraad weer terug. Dus er is een hele goede wisselwerking op een aantal niveaus met betrekking tot ons gezamenlijk streven om gezondheidszorg in de Caribbean naar een hoger niveau te tillen. Wij vragen de ouders om ten aanzien van het immunisatieprogramma en zeker dat van hun kind om het programma wel strikt op te volgen en er zijn nog meer prikjes die de kinderen moeten krijgen qua vaccins. En niet op basis van het feit dat er nu een voorraad schaarste is van een bepaald vaccin, dat de ouders de kinderen dan niet brengen naar het consultatiebureau om de andere prikjes te halen. Dus we willen de achterstanden op het programma zo min als mogelijk laten zijn. En dus daarom vragen we de ouders om in elk geval hun vaccinatieboekje goed bij te houden, bij twijfel altijd met hun consultatiebureau of een RGD-poli of bij de huisarts waar ze dus hun vaccinaties krijgen, om dat met hun af te stemmen en een goede afspraak te maken van wanneer de baby weer naar de kliniek moet komen of het kind, want soms we vaccineren tot 5 jaar, dus soms moeten de kinderen ook voor een booster gaan om een prikje dat ze al hebben gehad te herhalen. Ik bedoel, we begrijpen dus de bezorgdheid van de gemeenschap, maar we zeggen van we doen ons best om deze periode van het vaccin niet in voorraad hebben, om dat zoveel mogelijk in te korten. En wanneer het vaccin er is, of de vaccins er zijn, dan gaan we van start met onze inhaalslag. De kinderen die dan nu de afgelopen periode en nu de vaccinaties missen, die worden dan als eerste opgeroepen om deze vaccinaties te verkrijgen. Zodat we
het risico dat we lopen om die immuniteit, dat omlaag gaat, zodat we voorkomen dat dat daadwerkelijk gebeurt. Ja, dus de verantwoordelijkheid is een gedeelde verantwoordelijkheid. De overheid stelt de vaccinatiemiddelen gratis ter beschikking. Het is een commitment van de overheid ten aanzien van de kinderziektes. En een deel van de verantwoordelijkheid is bij de ouders dat we gezamenlijk werken naar een betere vaccinatiedekkingsgraad. Vandaag was de focus op het vaccinatiebeleid van het ministerie en vooral de actualiteit, het tekort aan vaccins en wat het ministerie precies zal doen om dit tekort weg te werken.